Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. We beginnen met Zeeland nu, met het nieuws in Zeeland van zaterdag 10 augustus. Haar bronzen medaille kreeg Anneloes Lammerts donderdag al in Marseille. Maar gisteravond was het stralende middelpunt in het Team NL-huis in Parijs. De kitefoiler uit Schuddenbeurs werd daar gehuldigd voor duizenden uitzinnige landgenoten. Ja, echt in een sneltreinvaart. Gewoon, het gaat maar achter elkaar door. Meteen eigenlijk... ik stond nog op mijn blote voeten en ik kreeg te horen van over 4 minuten is de prijsuitreiking. Dus ik moest heel snel mijn pakje aantrekken. Het is het eerste moment dat ik even kan landen. En om het dan met iedereen te vieren en lieve vrienden en familie die er ook bij zijn. Ja, wat een avond. Hoe lang heb je die nou al om? Nou, ik heb hem ook veel in mijn broekzak, want anders kom je hier blijkbaar moeilijk over straat. Ben er achter gekomen. Maar het is me ook al gelukt om mijn vriend naar de eerste klas in de trein te krijgen, zodat we samen konden zitten. Ik liet hem even aan de conducteur zien, dus... Ja, ik zei, mag hij alsjeblieft hier zitten? Hij heeft hier geen kaartje voor, maar hij zei, ja, tuurlijk, als ik een foto mag, is het helemaal goed. Even naar die kant, want daar staat Maurits, jouw vriend. Ja, dames en heren. Lieve Loes, ik kan het niet vaak genoeg tegen je zeggen. Ik hou van je. Het uiteindelijk echt samen gedaan, heel veel van huis weg geweest, allebei. En ja, daardoor heeft onze familie natuurlijk ook heel veel bijgedragen uiteindelijk aan onze campagne om dat allemaal toe te laten en het samen te doen. En als we veel weg zijn, toch proberen het allemaal zo goed mogelijk te laten gaan. Ja, dat we het dan nu samen met z'n allen mogen vieren. Want deze medaille is niet alleen van mij, maar ook van hun. Ja, dat is echt heel mooi. Kitefoilen is nu Olympisch. Jij kitesurft al. Is dit niet iets voor jou? Is dit niet iets voor jou? Nou, ik dacht het wel. Zo'n nieuwe sport en dat iedereen het live ook meekijkt en dan ja, die finale zo ziet. En dat ik het dan op dat superbelangrijke moment heb kunnen laten zien, dat is gewoon super gaaf. En heel veel lieve berichten uit Zeeland. Ik vind het leuk dat ze in het gelijkgesteld zijn. Ik vind dat ze hier gewoon thuis horen. De snackbar in het centrum van Renesse kreeg goed nieuws. Het goede nieuws is dat de rechter uitspraak heeft gedaan dat de gemeente de vergunning aanvraagt die wij hebben ingediend, ja, dat die vergunning alsnog moeten verlenen. Jullie mogen hier blijven staan. Het is toch het einde van een lange juridische strijd? Ja, wij hebben in 2022 de aanvraag gedaan voor die verlenging. En die heeft de gemeente toen afgewezen en sindsdien hebben we een abonnement bij de rechter. En die rechter geeft de familie Luiks meerdere keren gelijk. Waarom willen jullie zo graag hier op deze plek staan? Omdat wij en heel veel andere mensen ook vinden dat wij hier gewoon thuis horen, zeg maar. Wij zijn onderdeel van dit stukje Renesse. En mijn ouders hebben eigenlijk vanaf dag 1 hier wat van proberen te maken. En dat is ook gelukt, denk ik. Ik heb nog een zus, maar dit is eigenlijk hun 3e kindje. Ja, mijn vader die vindt het gewoon heel erg leuk om onder de mensen te zijn. En om zo'n soort van te entertainen. De gemeente laat weten dat de uitspraak duidelijk is en dat er vergunning verleend moet worden. Dit is het nieuwe trainingsmaatje van Paralympiër Juri van Lieren uit Capelle. Normaal gesproken is hij tijdens trainingen vooral ballen aan het rapen, maar dat is met dit apparaat verleden tijd. Ik kan gewoon veel meer ballen schieten in veel kortere tijd. Ik hoef niet achter mijn eigen bal aan, dus dat is ideaal. En ik kan gewoon heel erg focussen op hoe mijn schot is en dat aanpassen in de kleine details. De club van Lieren, RBVM, heeft de machine kunnen kopen via een crowdfundingactie. Van Lieren basketbalt straks op de Paralympische Spelen. Hij kan nu dus volop trainen op het schieten, maar dat is in Parijs niet per se zijn taak. Wat ik nu vooral doe is zorgen dat hoge spelers in de positie komen om te schieten. Maar ik wil gewoon in de toekomst gewoon zorgen dat ik zelf ook een schutter ben in het team. En dan over 4 jaar hebben we Los Angeles Paralympische Spelen. Dus daar wil ik eigenlijk pieken, echt zeker door middel van mijn ballen schietmachine. Maar eerst maar eens Parijs. De eerste wedstrijd van de oranje rolstoelbasketballers is op 29 augustus. Een bonte stoet trok vandaag door de binnenstad van Zierikzee. Maak plaats! Ruimte voor een omgang! De omgang is een soort processie die in de middeleeuwen bijna jaarlijks door Zierikzee liep.
Vandaag wordt die nagespeeld. Mijn taak is om te zorgen dat u niet in de weg loopt. Dus, u zijt gewaarschuwd. We gaan aan de kant. Dank u. De ommegang kwam er in 1304. In dat jaar werden de Vlamingen verslagen na een grote zeeslag. Sindsdien hoort Zeeland niet bij België, maar bij Nederland. Ik ben de kapitein van deze groep huursoldaten. We zijn hier ingehuurd om de Vlamingen te helpen verdrijven. En als ik u zo bescherming ziet, het is serious business. Ja, zeker. Ik draag 35 kilo aan bepansering. De stoet is onderdeel van de historische dag. Deze laat zien dat Zierikzee in de middeleeuwen een belangrijke stad was. Het was groter dan Amsterdam bijvoorbeeld. En het was ook nog redelijk rijk, want de middeleeuwen waren heus niet helemaal... Alles was arm, maar Zierikzee was best een rijke stad. En voor dat stukje geschiedenis hebben de deelnemers best wat over. Mijn voeten zitten in middeleeuwse schoenen. En daar zitten ook houten pantoffels onder. En dat voel ik wel wat dat betreft. We mochten vandaag niet klagen over het weer, want de zon scheen volop in Zeeland. In het noordwesten konden we wat hoge bewolking zien aankomen, zoals hier te zien in de verte, maar daar hadden we weinig last van verder. Vanavond trekt deze hoge bewolking wel iets verder zuidwaarts en de wind gaat liggen naar een zuidwestelijke 2 Beaufort en het koelt af naar zo'n 18 tot 19 graden. Morgen trekt die bewolking vrij snel weg en blijft er een zonovergoten dag over. De temperatuur is met 26 tot 28 graden iets hoger dan vandaag en de wind die is overwegend zwak en variabel. Ja, in de vooruitzichten wordt het pas echt warm. Maandag staat er een tropische dag op het programma met ruim 30 graden. Landinwaarts lijkt het maximum zelfs op zo'n 33 graden te liggen. En die warmte die blijft in de avond nog lang hangen. Dinsdag en woensdag zijn het ook zomerse dagen met 26 graden. En dan is er ook kans op fel onweer. De timing en locatie van het onweer verschilt nog per modelrun. Dus ik hou nog een slag om de arm. Zometeen tijd voor het nieuwsoverzicht van de afgelopen week in Zeeland. Met daarin onder meer de rechtszaak rond de cocaïnesmokkel bij bedrijf BTZ in Vlissingen-Oost.